Ik ben Trey Helgesma, ik ben 50 jaar oud en ik ga hier van 1983 tot 1986 op school zitten. We dienen correct dat we het net leuk vonden. Dat we zijn wel concentratiekamp, zijn we dan, omdat de hekken altijd dicht gingen. Maar eigenlijk vonden we het heel erg leuk. We gaan ontzettend willen gewoon hier op school. Dat, tenminste, ik wel. Dat we zijn heel erg met elkaar. We hebben dan 4 klassen nu thuis hier. En we zijn heel erg met elkaar. Ik vond het heel erg leuk. Toen ik hier kwam op school, toen was het oude gebouw er nog. En toen gingen we wel eens, want het hek wie afsluiten, zat ik al zei, het hoofdhek zei maar hier aan deze kant. En dan wie de enige uitgang van het plein wie dan aan de zijkant. En daar dat wie een liedsteegje, een smal steegje, maar dan moesten ze langs de kamer van de directeur. En de ramen die waren vrij leeg. En dan gingen we op handen en voeten, tenminste als de doorriepen stier daar. Dan gingen we op handen en voeten gingen we het steegje terug, want de eerste keer weer dan van Spiegelaar, de directeur. En dan probeerden we te ontsnappen, meestal slagen dat. Dus dat soort dingen. Meneer Korte, Herr Kurtze, de leraar Duits. En dat was altijd een prachtig mandje. Hij leeft niet meer, maar hij hier ontzettend hard voor de leerlingen. Maar hij kon zich echt heel erg opwinnen, zei ze maar, als we net dienen wat hij woe. En dan pakte die van achteren, zei ze maar, pakte die zogenaamd bij die een eerbeet en dan die de sa. Dat wie geweldig om dat mee te maken. We hien eigenlijk al hier gek op hem. Ja, we hien al hier een hart voor hem en hij voor ons. Maar soms helpen we hem met bloed onder de nagels. En Henkie Visser, de scheikundeleraar, dat wie echt zo'n ding, zeg maar. Ik zie het in de klasse en dat wie ik nog in het oude gebouw hier. En dan zie ik mijn 3 vriendinnen op een richtje. Bea, Thea en Trea. En hij zegt een beetje skil. En hij praatte net altijd even duidelijk. En als wij dan de verkeerde reageerden, dan hij hield iets zo'n grote onweerstok of een lineaal hier er dan bij zich. En dan in van achter die dan pats op het bankje, weet je wel. Dan wordt er even schrikkelijk, omdat wij net opletten volgens hem. Dat soort dingen. De Spiegelaar wie gewoon heel erg streng. Die hier goed, de swiependroer, zeg maar. Ik kan me nog herinneren dat ik eens een keer hier in het gebouw de trap omheen ging. Ik zie me nog erin. En dus, oh god, dat zei ik. En ik moest mij naar zijn kamer gaan, omdat ik hier eigenlijk God zijn naam verkeerd broekt. En dus ik kreeg een preek van hem, omdat, dat kon net. En ik zie zo, ik ben wie me van je weer bewust. Wie voor mij net vlokken, maar dat soort dingen. We winnen altijd maar in de tweede klasse. Ja, in de tweede klasse toen ik hier kwam op school. Toen winnen we maar een groepje van 3 jongens en 2 vrouwen. Winnen we protten op paard. En in de winter weet ik nog wel, koest hier heel mooie sneeuwballen. Er lag heel mooie sneeuw. Hier aan de zijkant. En wat nou parkeerterrein is, dat we hier alle hier gasveld. Dus we hingen zoiets van, yes, squallen we uit. He? Dus we winnen echt uit. En dus wij gingen hier sneeuwballen. Ja, kwam Spiegelaar tevoorschijn en die ziet ze, jullie moeten naar huis, jullie moeten huiswerk maken. En wij hien ziet ze, Dus wij gingen 2 straten verderop en gingen we gewoon verder. Zo van, dat soort fratsen helden we uit.